Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. Het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht 7 miljoen voor 3 brandspuiten. Dat gaat over de aanschaf van 3 nieuwe brandweerwagens. En hierover heeft de brandweercommandant van Curaçao, Jair Tromp, een document overhandigd aan minister van Justitie Shalten Hato. Op deze wijze zullen er 3 nieuwe gloednieuwe brandweerwagens worden aangeschaft en er is in totaal 7 miljoen gulden beschikbaar. De minister maakte bekend dat er verder wordt gewerkt aan de modernisering van het brandweerkorps. Er wordt onder meer een dekkingsplan uitgevoerd en daarbij zal worden gekeken waar de brandweerposten het beste gelokaliseerd kunnen zijn. Moet dat veranderen? Moet er een brandweerpost naar Bandabouw komen? De modernisering van het brandweerkorps moet daar allemaal antwoord op geven, aldus de minister. Volgens de PAR heeft Sylvania de Staten voorgelogen. Dat zei de fractie van de PAR gisteren tijdens een persconferentie. Het gaat allemaal om het plan van minister van Financiën Javier Sylvania om belastingen 3 miljard in totaal kwijt te schelden. En volgens de oppositie bevoordeelt hij daarmee bevriende ondernemers en ze willen meer duidelijkheid. Nou, ze hadden een tweede vergadering aangevraagd, die hebben ze gisteren weer gecanceld omdat ze de papieren te laat kregen van Sylvania. Maar ze benadrukken dat de minister iets doet wat niet correct is, dat hij het parlement niet juist informeert en dat de bevriende ondernemers voordelen van de minister krijgen. Of dat zo is, dat moet nog onderzocht worden, maar dat is de stellingname van de fractie van de PAR. De coalitie wil toch vergadering en dat gaat erover dat de MFK-fractie toch een vergadering wil met minister Sylvania over die vermeende belastingkwijtschelding, om op die manier de minister in staat te stellen duidelijkheid te verschaffen. Het is duidelijk, dit is een onderwerp dat de oppositie en de coalitie de komende tijd zullen verder gebruiken om te laten zien of de regering goed heeft gehandeld met die belastingherziening en met het kwijtschelden van belasting, of het überhaupt kwijtschelding is. Maar de oppositie en de coalitie staan wat dat betreft lijnrecht tegenover elkaar. Valse medicijnen, groot probleem. Dezelfde minister Sylvania, in zijn hoedanigheid als minister van Gezondheid, hield onlangs een toespraak bij de 17e internationale conferentie over intellectuele eigendomscriminaliteit. Daarbij gaf hij aan dat er een zorgwekkende trend zichtbaar is. En dat is de toename van de verspreiding van vervalste medicijnen en vervalste medische apparaten. Die vormen een direct en gevaarlijke bedreiging voor onze gemeenschap, aldus Sylvania. Dat is niet alleen een kwestie van financiële verliezen, het kan een kwestie van leven of dood zijn. En hij deed een oproep om daar meer aandacht aan te besteden en om samen te werken tussen onder meer douane, de gezondheidsinspectie en andere lokale instanties, om te voorkomen dat deze gevaarlijke producten onze burgers bereiken. Deuren open voor tandartsen uit de regio. Wederom minister Sylvania, die heeft 23 tandartsen beëdigd. Het gaat om tandartsen die een studie hebben afgerond in Colombia, de Dominicaanse Republiek en Costa Rica. En hiermee hebben ze toestemming om hun beroep op ons eiland uit te oefenen. Jarenlang konden tandartsen die hun studio in de regio, maar niet in Nederland hadden voltooid, hun beroep niet uitoefenen op het eiland. Dat is nu veranderd en dat is goed nieuws, aldus Sylvania. Evacuatie na auto-ongeluk, een nogal apart auto-ongeluk. Gisteren op de Snipweg. Een vrouw reed op die weg, verloor de macht over het stuur, knalde tegen een muur aan. Achter die muur stonden gasflessen en door de kracht van de auto en de omvallende muur kwam er gas uit die gasflessen. Daardoor moesten mensen in de omgeving geëvacueerd worden, waaronder meer kinderen in het huis. Uiteindelijk is het allemaal meegevallen, maar het was een hele spannende bedoeling voor de mensen in het huis en voor de hele omgeving van de Snipweg. En tot slot de maritieme dagen van start. Dat is positief nieuws, want er gaan 850 leerlingen gisteren, vandaag en morgen een bezoek brengen aan de haven en de maritieme instelling hier op Curaçao. Ze gaan niet allemaal tegelijk, ze zijn verdeeld over verschillende dagen, maar op die manier krijgen ze een goed beeld over de activiteiten in de haven en de maritieme wereld.
Allebei 2 hele belangrijke onderdelen van Curaçao. En op die manier zijn de leerlingen, het gaat om 8 scholen uit het secundair onderwijs, die op die manier zien, daadwerkelijk meemaken hoe leuk die wereld en die maritieme wereld is. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Maarten, want daar is een verpleger veroordeeld. Het gaat om een man die is veroordeeld tot 4 jaar gevangenisstraf voor het seksueel misbruiken van 3 vrouwelijke patiënten die onder zijn zorg vielen. Het is een hele heftige zaak die heel veel gevolgen, heel veel besproken is op Sint Maarten. De man heeft tussen juli 2022 en april 2024 de vrouwen misbruikt die hij als verpleger moest beschermen, zou je het beste kunnen omschrijven. Een van de slachtoffers kreeg een schadevergoeding van ruim 10.000 gulden voor het trauma dat door de aanranding werd veroorzaakt. En de man die mag in ieder geval de komende 9 jaar niet als verpleger werken of in een andere baan krijgen in de gezondheidssector. Dan blijven we nog even op Sint Maarten, want 7 jaar nadat orkaan Irma enorm veel verwoestingen heeft achtergelaten op het eiland, zijn de scholen, daarvan wat speciaal geld vrijgemaakt, opgeknapt. Na 7 jaar dus. En dat is bekendgemaakt door het Nationaal Herstelprogramma Bureau. De 19 scholen zijn allemaal opgeknapt en dat is gebeurd met geld vanuit de Nederlandse overheid. Die hadden eerst 500 miljoen euro beschikbaar gesteld voor de wederopbouw van Sint Maarten. Maar dat geld werd ter beschikking gesteld via de Wereldbank. Volgens Sint Maarten kost het heel veel bureaucratie en heel veel tijd voordat dat geld daadwerkelijk naar Sint Maarten kwam. Maar in ieder geval zijn er nu herstelwerkzaamheden verricht aan 19 scholen. En dat omvat onder meer structurele versterkingen, dakreparaties, elektrische werkzaamheden en het installeren van orkaanluiken, waarmee ze beter voorbereid zijn mocht er überhaupt weer een orkaan naar Sint Maarten komen. Laten we hopen van niet. Dan nog internationaal nieuws, want de hoofdstad van Ecuador, Quito, wordt geconfronteerd met kritieke dreiging van bosbranden. Er zijn 5 enorme bosbranden tegelijkertijd in de omgeving van de hoofdstad. En dat leidt tot heel veel rookontwikkeling in de hoofdstad. De burgemeester beschreef de situatie als kritiek. De strijd tegen de vlammen zal zeker niet de komende dagen eindigen. Zal lang doorgaan. Er zijn verschillende families uit voorzorg geëvacueerd. En het zorgt voor heel veel rookoverlast. Het leger is opgeroepen om de mensen te beschermen en er zijn heel veel blushelikopters in heel Ecuador. En eigenlijk als je nagaat in heel veel landen in Zuid-Amerika is er sprake van enorme bosbranden die heel veel rookontwikkeling tot gevolg hebben. Er zijn heel veel stuks vee overleden door de bosbranden en er zijn natuurlijk heel veel bomen helemaal verkoold. De situatie is nog lang niet onder controle en we blijven het voor u in de gaten houden. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Tot ziens.